Nou, ik denk dat we dan praten over 1982, 1983, wie ik het over 13 jaar. En ik ging een Lego modelstation en dat moest en dat zou ik haar eigenlijk. En dan had ik het met hem heel een gek om zo natuurlijk. En dat had ik uiteindelijk gekregen. En daar is eigenlijk de passie wel een beetje mee begonnen, zeg maar. Want van dat modeltje ga ik denk ik wel 20 verschillende modeltjes maken. Ja, want het zijn meer een vroeger net, dus echt meer krijgen, dat zit er net in, zeg maar. Maar dat modeltje, dat gaat eigenlijk wel de start maken. Om ja, uit een beetje te gaan rondwijzen, zeg maar, de hobby. Dit is de Dukes of Hazzard. Ik wil net sponsord zijn, maar in die zin. Dus ja, ik gewoon zijn vraag uitlezen. En oor die rookt en die smookt of die de kroeg in en die doet van alles. En ja, ik had hierin gevonden, ik vind het machtig. Ik maak mijn eigen creaties en ik heb mijn eigen kwijt, mijn ontspanning is het. En ja, en er komt steeds meer bij. Ja, en als dan 3, 4, 4 best, dan, ja, dan haast een zolder vol. Dat is het mooiste. Nou, misschien heb ik ook wel een beetje bijna in mijn hol, denk ik dan. Ik weet het net. Ik gebruik het eigenlijk om mijn eigen werken te maken en projecten te maken. En ik hou, denk ik, van een vrije creatieve geest. En ik maak me uit te kennen daarin. En het materiaal is daar prachtig mooi geschikt voor. Wat ik bedenk, maak ik. Maar ja, soms dan komt het merk wel op mijn paard. Ik had toen een terracotta soldaat maken van 1,80 meter heeg. Dat wie op verzoek van hier. Er zit 76 kilo Lego in en ben ik ongeveer een jaar mee bezig geweest. En ja, dat beeld elke keer weer een uitdaging om dat te maken. En het gevoel wat erbij krijgt dat het slaagt, ja, dat is natuurlijk super. Voor mij is het bijna euforisch, zeg maar. Nou ja, dan lekker te vraatje en alle positieve reacties die je erop krijgt. En dat maakt het een ja, wel wurg om dat al je zaakruts te pakken en uit te pakken, zeg maar.